Ahorita dia de Feria Internacional de Magia na Barcelona. E prensa aproveitar para fazer diferentes perguntas na mirador de carta. E a pergunta principal, quem é o futebolista de ano? O mirador de carta está bisa que nem Cristiano Ronaldo, nem Messi está ganhando Balão de Ouro. Vamos aqui. Dia 12 de janeiro, nós saímos assim, o mirador de carta tem razão. Vamos aqui. Quem é o futebolista de ano? E agora, nós de duas secções de deporte, nós estamos dedicados a 10 aniversário de Divilinks. E isso vai passar no momento que estava construindo a cancha de golf. Nós vamos conversar com Willem van Elderen. Waarom is het nog een probleem met water? Nou, dat zijn we aan het aanleggen. Dus deposit, het is bijna klaar. Ik neem aan dat we binnen 14 dagen of 3 weken water hebben. Het is allemaal volgens planning. Van 5 holes is het hele systeem al gelegd. Dus de leidingen, de elektriciteit, het gaat allemaal computerized. Yes, sir. We zien hier veel cactussen. Wat is het idee van die cactussen? Nou, we zijn op Aruba en op Aruba heb je cactussen. En wij vonden het eigenlijk een verschrikkelijk leuk idee om die cactussen te handhaven. Dus je krijgt op bepaalde fairways, daar kom je dus een cactus tegen. Maar punt 1 is het een challenge met het golven. En punt 2, het is echt van hier. Ja, dus vind het een heel leuk idee. Het kan midden in een fairway zo. Je komt midden in een fairway, wat hoog gras eromheen, dat die bal er niet in kan rollen. Maar je kan wel eens een prikje krijgen als je toch wil slaan, of je neemt een drop. Jullie van de Links zijn tevreden hoe het werk gaat? Ja, wij zijn zeer, zeer tevreden. En I think it's impressive. Het is heel indrukwekkend als je ziet hoe het er al uitziet. Iedereen die hier rondrijdt vraagt er, komt er een hek rond? Wat zal hier rond gebeuren? Nou, op bepaalde stukken komt er zeker een hoog hek rond en anders een laag hek. Want ik wil ook niet dat iemand maar met een motortje of met een autootje erop kan rijden. Maar we zullen zeker veel Arubaanse planten gebruiken aan de zijkanten om die te laten hoog te worden en te laten groeien. Dus dat is ook gelijk een separatie. Het moet maart open worden, maar in december al zijn we fairway zijn, green zijn. Ik heb het idee dat met Kerstmis hebben we veel groen. En dan heb je nog 2 maanden nodig, 2 à 3 maanden nodig, dat het echt... Als je een week te vroeg open gaat, dan kan je natuurlijk een hele baan kapot maken. Dus we moeten een beetje geduld hebben, maar ik geloof nog steeds dat wij eind maart open zijn. Na 2004, a tuvo lugar apertura de Divilinks. 10 anos de apertura de cancha de golf. Nós estamos conversando com mesmo Willem van Elderen. Het is natuurlijk 10 jaar zijn we open, maar we zijn natuurlijk 13 jaar geleden begonnen. We hebben 3 jaar erover gedaan om te bouwen. En als je nog goed herinnert toen we begonnen we in een soort provisional start waar nu de driving range is. En later is dit grote gebouw pas klaargekomen waar we nu in zitten, Mulligans en Windows en de golfshop. No? En ja, dat is natuurlijk, je begint helemaal met lege handen. En als je nog goed herinnert, is het geopend bij de opening was de prins van Oranje hier. En die prins Albert van Monaco was hier. In de tijd was meneer Audubert president van de regering, die was ook hier. Dat was een hele grote opening, dat was iets erg leuks. En de volgende dag stonden we daar, met geen klanten, met helemaal niks. Dus het was eigenlijk wel een geweldige job. Want we hebben dus in no time dit ding als het ware vol gekregen. En we zijn een ernstige concurrent voor de andere golfbaan geworden. Daar komt het eigenlijk op neer. Waren er ook hier ups en downs? Nee, we hebben natuurlijk wel wat veranderingen gehad. Want ja, ik was destijds al oud en nu nog ouder. Dat op een gegeven moment dacht ik dat jongere lui dat moesten doen. Maar ja, golf is toch het is een eigen wereldje. Golven is een bepaald publiek. Het is geen jong publiek. We hadden het voordeel dat ik in retail goed bekend ben. Dus die winkel heeft van het begin goed gedraaid. Dat heeft ons enorm geholpen. En het verhaal is natuurlijk, ja, een golfbaan is mooi om te beginnen. Maar om hem te onderhouden en hem altijd in goede conditie te hebben, dat is natuurlijk een heel ander verhaal, no? Ja, de spelers klagen als die niet goed conditie is, hè? Nou, de spelers beginnen punt 1 te klagen als ze slecht spelen. Dan is het de schuld van de baan. En de baan, er zijn natuurlijk momenten, we hebben nu veel regen gehad, nu hebben we weer veel wormen.
Ja, dan moeten we weer dus veel dingen doen om die wormen weer weg te krijgen. Wij hebben paspalmgras, dat heeft Alex Niemeyer destijds besloten. Die is een keer naar Santo Domingo geweest. Ik ken het hele verhaal nog. Ik weet niet of hij het zelf zich nog herinnert. Die heeft het daar aangezien. En paspalmgras kan tegen zout water. En dat was voor ons natuurlijk ideaal, want wij gebruiken dus recycled water. En dat is niet helemaal zonder zout. No? Maar toch, het was een goede ervaring voor jezelf om een golfcourse te runnen. Het was een goede ervaring. Nou, het was voor mij, ja, als sportman, als golfer, op een gevorderde leeftijd was het een enorme uitdaging. En was het ook een enorme satisfaction om dit voor elkaar te krijgen. Ik heb dit, mag je wel zeggen, met hart en ziel gedaan. En nou, ik ben niet de makkelijkste, maar ik streef altijd naar het beste. En dan heb je wel eens problemen, maar ik ben heel erg tevreden hoe ver we gekomen zijn. Laten we zeggen, Alex is ook tevreden met alles hier? Ja, natuurlijk. We gaan het nu niet hebben over kosten en inkomen. Maar we doen het erg goed. En dit is natuurlijk voor het hotel een enorm, hoe noem je het, verkooppunt ook. Een verkoopargument dat je een golfbaan hebt. Dus dat helpt natuurlijk je hotel, dat helpt je timesales, het helpt alles. Het is gewoon erg belangrijk. Er is geen enkel hotel op het eiland die dat kan zeggen, dat hij zijn eigen golfbaan heeft. En wij hebben hem. En vlak bij het strand. Het is allemaal heel erg goed gedaan. Zo tevreden met alles. Nu hard werken voor 10 jaar meer. Nou, 10 jaar zou leuk zijn, maar ik wil best nog wel 10 jaar mee. Maar we hebben natuurlijk hele goede mensen hier. We hebben een geweldige vent die de baan onderhoudt. Ik ondersteun hem elke dag, maar dit is een kei van een kerel. En Janelle is heel erg ver in het organiseren van toernooien. En deze jeugd heeft natuurlijk één voordeel boven ons, want jij bent ook de jongste niet meer. Die gaan om met die computers en de systemen. Dat is gewoon anders. Wij deden vroeger de scorekaartjes met de hand optellen en de handicap eraf trekken. Dat zetten ze nu in de computer en dit is een done deal. En ze krijgen het gelijk de uitslag op het scherm. Dat is nou eenmaal zo. Nou, dat is geweldig. En daar is hij een kei in. En retail, dat doet hij ook heel erg goed. En dat komt allemaal vanzelf. Nee, ik ben heel tevreden over de opvolging, laat ik het zo zeggen. Bom, para bien na Divi, na Willem, na Alex Turinang, na Ture Tradona, para mantener cancha de golf no está nada fácil. Y después de día de fiesta, Divi Lanes lo celebra el 10 años con tour golfer local con diferentes torneos y diferentes actividades.